de enige die zo slim zijn geweest om de boerie te bellen. En te zeggen, hé jongens, wij willen de Zaate Hermenie weer. Dat gevoel kreeg een beetje aan. Toen ze binnenkwamen. Ja. Ja, dat doen we goed. Ja, dat is het goed. Als je een beetje over de heen staan, dan kom een beetje over de heen staan alsjeblieft. Ja, even hier, even een beetje wie boos is. Ik heb de Lure daar nog het film gezien zo meteen. Och, de Kumper. Ik snap dat het gespannen zit, maar dat kunnen we allemaal horen. Bijna Henk, de Kumper. Ja, geweldig. Ongelooflijk. Oh, lekker geweld. Jazeker. Het doet het goed, de Kumper. Niks is te veel en niks is te min. We kijken weer naar de jury, want ik heb geen baaltje gehoord. Maar zijn die klaar? Zit je zo weer? Nee, ik ga even wachten. Hoor even wat Modder gaat vertellen. Ik heb begrepen... Misschien een mupje. Een mupje. Ja, een mupje. Ja, vertel maar even. Ik heb geen klaar. Doe? Ik hoor niet. Oh, ik heb ze op vanuit Duitsland met het gebroken bij je nemen. Nee. Ik hoor niet, maar het begint goed. Oh. Nee. Tempo. Ja. We moeten alles geen verklaringen Erik. We kijken nog even de vier naar goed. Zijn er jullie wel leuke mupjes kennen misschien? Ja? Nee, ik ga maar niet meer, want er is heel veel wat terug. Er is dus, ja, het niveau is zo hoog dat Guus heel even boete kan zitten om even tot rust te komen. Want hij wist het niet meer. Ik kijk even om de spanning op de bühne, hij is op de schniet. Maar hij is druk uit zichzelf herpakt. Ja, heb ik gezien. Ik zie duimpjes met die jury en het kan niks anders betekenen. Goed. Dan dat we gaan beginnen. Heel veel plezier en heel veel succes. Nummer 5, Zaate Hermenie Aan Dae Reem uit Joekskapel. Se me quitó, se me quitó, se me quitó, se me quitó. El pinche sueño, el pinche sueño. A las 3 de la mañana, jalando la pinche banda. Que baile el que traiga el polvo y que siga la pachanga. 7, 6, 5, 4,